Hey jij daar! Ja jij! Luister even, want dit wil je echt niet missen. Weet je dat het al bijna 31 december is? Nee, ik heb het zeker niet over oliebollen en vuurwerk, maar nog iets veel leukers. Schrijf je voor 31 december in voor de Hollandse 100, want dan krijg je een vroege vogelkorting. Geen 100 euro inschrijfgeld, maar slechts 75 euro. En geloof mij, de Hollandse 100 wil je niet missen. Ik zie je daar.